Een soort mensen zie je tegenwoordig een vervanging voor de auto. En vaak komen ze dan uit bij een elektrische fiets of scooter. Sinds het Oekraïne gebeuren en de brandstofprijzen omhoog zijn gegaan, merken we heel veel dat klanten hier binnenkomen en we vragen altijd even waarvoor willen jullie de fiets gebruiken. En steeds meer is het antwoord gewoon woon-werkverkeer. Scooters gaat ook heel goed. Zie je ook dat mensen toch meer voor de elektrische scooters kiezen. Vooral hier in deze omgeving. Mensen die net wat buiten Dokkum wonen, kiezen voor een elektrische scooter. Vooral als je fiets op 45 km per uur wil. Dat zijn speed pedelecs. Die zijn vaak nog wel vrij prijzig en dan is een scootertje gewoon een stuk goedkopere optie. De hege vraag smeert wel wat problemen op. Onze leverancier is al, ik denk 1,5 maand gewoon compleet uitverkocht. Ook gewoon 0,0, daar wachten we nu ook alweer tijd op scooters. We hebben nu net weer de eerste wat binnen. Het begint nu weer een beetje binnen te sprokkelen, maar het is niet juf van het nog. We hebben nog één demo-modelletje, die gebruiken we dan. Die kan iedereen wat proberen, maar daar houdt het ook bij op. Ook in de toekomst verwacht het Robert dat het net volle beter wordt. We hebben nu achter hebben we het magazijn vol met fietsen staan die gewoon zonder accu worden geleverd. En de accu's komen wel eens. Nou ja, die fietsen staan er inmiddels ook al 1,5, 2 maanden. Dus dat komt een keer. En dat wordt er niet beter op. Als ik zie bij de leveranciers ook qua onderdelen, het wordt er allemaal nog niet beter op. En de verwachtingen zijn ook nog niet dat het de goede kant op gaat. Maar er is wel genoeg. Het wordt wel versterkt van dat er helemaal niks meer is. Maar er zijn vaak nog wel vervangende opties. Of alleen als mensen inderdaad, klanten die een hele grote fiets in een witte kleur zoeken en ook niks anders willen, ja, dan is het lastig. Maar mensen die vaak wat makkelijker zijn, daar is altijd wel wat voor te vinden.